25 jaar, ik woon in Gent en ik bouw historische tokkelinstrumenten. Mijn project draait rond de bouw en studie van instrumenten zoals de sister, orfarion en bandora, metaalsnaren instrumenten uit de Renaissance. Ik werk op basis van historische bronnen en technieken en ontwikkel ook snaren op een manier die toen gebruikelijk was. Het doel is om deze instrumenten opnieuw hoorbaar te maken in de concertzalen en zo het publiek kennis te laten maken met de klanken die vandaag grotendeels verdwenen zijn. Ik werk momenteel aan een gedeeld atelier waar ik bouw en onderzoek combineer. Dankzij de steun van Vocatio kan ik gespecialiseerde materialen en boeken aankopen en musea bezoeken om originele instrumenten te bestuderen. Dit is essentieel om mijn werk verder te verdiepen.